dan een beetje vechten. Hizi zinatuenjoy tu hizi zina. Weet ik niet. Huh? Ik weet wel hoe het is, denk ik. Hebu shusha kioo. That's why they're like, you can see? Yeah. He's like, go away. Yeah. I'm Go trying to away defend from the you. strangers. You take easy, take. Oh my goodness. This is so beautiful. Die jij zo in de wereld redden is een grote lust. Ik wil dat we verder gaan. Pyjama hier. Loopt goed. Dag is... Wauw, die inderdaad ga je uit. Ik heb dat eerst gezien. Heel vaak. Een beetje. En dat was het. Hij bedoelt dat ze rennen. Hier boven de heuvel blijft. Oeps. Hoor je dat? Hele kudde. Joehoe. Kijk eens hierheen. Oh. Dat het alleen maar doen. Twende tuingie katikati pale. Ili tupate picha nzuri. Paardformaat, zeg maar. Nee, nog kleine joh. Ja. Bodyformaat. Wat zeg je? Als je, Ja, terwijl als je ik dacht naar van de het zijn soort voorkant kijkt, dan denk je wow, het zijn de grotere koeien, maar dan kijk je naar de achterkant Ja. en dan denk je wel dat het Zijn er toch een beetje schrielen? kleine ezeltjes. Ik vind die bult zo mooi. Ja, die kopjes zijn heel groot en de hoge beeld. Dat is echt heel wat. Luid ook, hè? Ik ga van zo gaan rennen. Kun jij daar kruis staan? Kun jij daar kruis? Dan een beetje En wil je bij vechten. mij helpen doen? Hizi zinatuenjoy tu hizi zina. Weet ik niet. Huh? Ik weet wel hoe het is, denk ik. Hebu shusha kioo. Normaal gesproken ben ik er niet aan. Mag ik wel even een foto? Ja, hè? Hele voldoende. Hier nog. En een vierde. 4. Ja. Nou, ik meen. Vegetation numbers fluctuate dramatically between wet and dry years. Komen de leeuwen? Hey, ik wil nog niet meer verder. Kunnen we niet even een zebra aanraken? Je mag niet uit de auto in de zending. Zo wel even een beetje te aan. Nee. Prachtige horens. Hey, ik wil nog niet. Ze rennen allemaal. Kan ze toch zien? Ik zie dat allemaal gewoon dat ik wel kan. Op het water.
shida wanapiga tu mabosi. Unajua hata mbwa nyumbani akilala hivyo huwa analala kama nusu saa au dakika 45. Anachukua muda mrefu kidogo kula bosi. This is the lion. Elisa, zie het. Kijk. Yeah, this is the male lion. Wow. This is what I wanted. Somehow. Yeah. Yeah, what if we do that 3 times? Get them to wake up. Oh gosh. And that's a lie. No. Got a very beautiful picture of this puppy. No, come on. Wil je zien wat ik nu vraag? Wanne. Ja, door het raam en dat is alles. Apple. This one is really good. Ja. Wanne. Yeah. Ze weet dat wij hier zijn. But unfortunately, that something to eat. So that's shown us nice game. Zo, is het mooi nu weer. Thanks. Wil je zien wat ik nu vraag? Wanne. Ja, door het raam en dat is alles. Apple. This one is really good. Ja. Wanne. Yeah. Ze weet dat wij hier zijn. But unfortunately, that something to eat. So that's shown us nice game. Zo, is het mooi nu weer. Thanks. Afu anajikuna. Hey. Klaar. Laat de boom maar lekker liggen. Doe, gauw wegwezen. Eens kijken naar me. Achter je oren krabben. Afu anajikuna. Hey. Klaar. Laat de boom maar lekker liggen. Doe, gauw wegwezen. Eens kijken naar me. Oh, dit is klein. Ik wil wel even met die Hallo. Je oren krabben. Afu anajikuna. Hey. Klaar. Laat de boom maar lekker liggen. Doe, gauw wegwezen. Eens kijken naar me. Ja, dus echt de kleintjes die lopen. Yanaokota sasa yanaelekea. Oh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23 zie ik er zo.
Zit ze zich daar ook weer te passen? Is daar ook weer water? Ja, het spettert hoor. Het spettert. Zie je dat er niet is? Dan plukt er op Els. Kijk, doet hij weer. Weet je toch? Ja. Oh, dat is puur. Goodbye Serengeti National Park. Gaan we See you nu. some weeks. Few weeks to come. Lots of zebras. Ah, beautiful. Americosa sono Congo. Waar is de kop? Zie je hem? Oh, kijk eens. Oh. Verder kijken nog maar. Hij loopt wel flink achter. Ameshakatiza. Ja, that was an elephant. I think we can move. Dus ze zijn ook niet Aaron zei dat ze Uppu heette. een olifant. Tembo. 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 Noem je Tembo Beach? Ja, Tembo Beach. Als er een olifant bij like Julia. En zo uit de Serengeti ging hij in het weer helemaal voor het weer zwemmen. En toen kwam hij bij Julia's huis terecht op de woorden en wij gingen ze kijken en daar was een olifant. Serieus? Ja. Toen hadden ze de olifant doodgemaakt met de pelt en toen hadden ze olifantenvlees. Ja, dan weet je nog de Maar hij gaat toch wat eruit. Tembo. Dat moet ook Ja? Loepjes rond. Lekker. Lekker. Nou, we doen nog mandaat. Wat is het? Geen bruidjes hebben kunnen doen. Of die zeggen van nou, nu gaan we eens even op cruise. Schitterend, schitterend. Oh, Ze hebben wel die mooie oogschaaien. die waarderen het kleinvee niet. Elisa, als er een vlieg op je zit, moet je hem gelijk weggeslaan. Sommige vliegen kunnen prikken. Voor de lions spotten. That's how we do migration. There we go. Sommigen hebben de hele lange sprongen. En dan zijn ze weer moe. Dan zijn ze grote spankaartje. Grote spankaartje. Grote spankaartje. Zo.